4 keer 2-1 winst bij de Limburgse topclubs. En we overlopen die wedstrijden natuurlijk met chefsport Christophe Liberlo, voetbaljournalist Marnik Geukes, feitjesleverancier Siebe van Heusden en ikzelf, Matthijs Dumery. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Het is 1 december, binnen een maand vieren we nieuwjaar. Zijn jullie dan mensen die vuurwerk afsteken of ergens naar vuurwerk gaan kijken? Zelf afsteken zeker niet. Ben er niet zo schuldig op, moet ik eerlijk toegeven. Ik ga wel eens kijken, maar ik heb het dan vooral... Ik vind het vooral fijn dat het wel ergens in een gecontroleerde omgeving gebeurt, ja. Allemaal. Zo van die... nog wel eens aan de hand gehad met vrienden die dan zo een beetje willen experimenteren en zo, ben ik echt niet gek van. Ik vind het te gevaarlijk. Doet me denken aan een anekdote uit mijn tienerjaren, inderdaad. De oudere buurjongen, daar kijk je toch altijd een beetje naar op. Hè. En dan volg je hem. En die had het grandioze idee van uit zijn slaapkamer, dus horizontaal, een of andere vuurpijl die hij gekocht had af te steken. En die vertrok mooi van beide buren dus over ons stuk weide achteraan naar de weide daarlangs. Allemaal goed en wel, totdat die ineens in de fik stond. De weide? Ja, de weide. Dus dat was even minder. Maar de wei is wel geblust. We waren snel beneden en we waren heel snel daar om het brandje te blussen. Ja. Dus zeker niet doen. Nee, inderdaad. Ik ben er zelf ook een beetje bang van. Maar wie er duidelijk niet bang van zijn, waren de supporters van Ajax dit weekend. Hebben jullie de hallucinante beelden gezien? Wie dat leuk vindt, die houdt gewoon niet van voetballen. Ik moest even lachen, gewoon omdat ik me niet kon inhouden toen ik de beelden zag de eerste keer. En dat groot rode bord, het is verboden vuurwerk af te steken. En eigenlijk het enige wat je zag, dat was vuurwerk. Ja. Dus, maar ik ben snel gestopt met lachen, omdat het eigenlijk inderdaad niet grappig is. Hè. Als je zeker dan ook achteraf hoort van... Er zijn blijkbaar honden binnen geweest ook, om vuurwerk op te sporen. Zowel vooraf, voor als het zouden vertoppen dan. En op het moment zelf ook, als de supporters binnenkwamen. Nu, ik weet het niet, hè. Ofwel waren het drugshonden en hebben ze zich vergist van hond of zo. Maar als je echt een hond hebt die vuurwerk kan opsporen, en dit was niet 1 of 2 of 3, er waren geen 3 staafjes. Hè. Dit was echt, ja, daar kan je nog vuurwerk mee afsteken tot in 2039, hè, elk nieuwjaar. Dus ja, onbegrijpelijk. En ik vond het wel goed ook dat de scheidsrechter heel fors was. Hè. Die kwam op tv ook en die zei van, beseffen jullie wel waar je mee bezig bent? Ja. Eigenlijk? Want we moeten zo dikwijls zeggen van dit heeft niks met voetbal te maken. En veel te vaak. En degenen die het goed voor hebben en die echt van het spelletje willen genieten op de manier dat het hoort, ja, die zijn meestal de pineuten. Ja, maar dat zijn dus 60.000 mensen ongeveer die daar dan plots weer naar huis moeten. Ja. Ja, na 5 minuten voetbal te stom. Ja, en het was gewoon de bedoeling. Ander onderwerp. Belgisch voetbal. Ja, maar ik vind toch dat we daarover moeten praten. Want het is zo belachelijk dat eigenlijk zolang... Maar dan moeten wij toch niet meer zeggen hoe belachelijk dat is. Maar je moet het wel onder aandacht blijven brengen, want anders dan is het weer de waan van de dag en we doen door en we laten die idioot, om het zo te zeggen, maar doen. Maar de idioot, het nog normaal vinden. Ja, maar de idioot die dan nog verdedigt... sorry, dan... lijken me enkel nog de aanstekers zelf. Ja, geef die ook een stadionverbod. Pak het aan. Ja. Straks hebben we nog een gesprek van Siebe met Wout Lijnen. En dat is de reservedoelman van Bolderberg, die misschien wel zijn roeping als veldspeler heeft gemist. Maar eerst gaan we natuurlijk hebben over STVV, want die hebben het opnieuw gedaan. Ze kwamen na 20 minuten wel nog op achterstand in Gent, maar ze buigen de wedstrijd in de tweede helft volledig om en winnen met 1-2. Wie doet hen dat na, Siebe? Ja, nog niemand heeft dit seizoen in de competitie al een achterstand omgebogen naar een overwinning in Gent. Sterker nog maar 1 ploeg won dit seizoen in de Planet Group Arena en dat was Union. Zij wonnen met 2-3, maar kwamen wel 0-3 op voorsprong. En STVV is daar gewoon verdiend gaan winnen, hè? Ja, 6-6 tegen Gent, zegt alles. Ja, absoluut. We hebben vorige week hier wat statistieken boven gehaald ook, om te bewijzen gewoon dat STVV staat waar het thuis hoort. En gewoon alle statistieken onderbouwen dat. En ook die wedstrijd in Gent onderbouwen dat. STVV was gewoon beter dan Gent. Dat zegt ook Ivan Leko na de wedstrijd. Die geeft dat gewoon grif toe. Ja, de betere ploeg heeft gewonnen. Ja, dan vergt dat niet veel meer uitleg. Ik vind het is gewoon heel, heel, heel knap wat ze doen. En de grote kracht van Sint-Truiden, we hebben het hier al vaker gezegd, is dat de
de ploeg STVV is sterker dan de gewone pure optelsom van 11 spelers van STVV. Hè. En dat was bij Gent helemaal het tegenovergestelde. Ja. Als ze druk wilden zetten, was dat zo mak. Was eigenlijk druk zetten om te laten komen. Zo alibi druk zetten. Alibi druk zetten. Ja, en bovendien, wat je dan ook bij Sint-Truiden, daar zit een enorme vastheid in die ploeg. Ook achteraan, als je ziet bij Gent, ja, die deels noodgedwongen, maar die spelen dus elke week ook met een andere achterlinie. Ik denk dat er nog één in stond, en dan nog op een andere positie van 2 weken geleden tegen Genk. En ja, je ziet gewoon dat loszand is. En ook al op het moment dat STVV achter stond, had het toch wel het gevoel van, het komt nog wel goed. En een pluim voor STVV daar, want het is niet dat zij gisteren met hun normale verdediging speelden. Hè? Nee. Maar ik wil maar zeggen, er zit zo er zit een soort vastheid in bij STVV, van iedereen weet wat hij moet doen. En daar staat gewoon een ploeg. En dat is de verdienste voor een heel groot stuk van Wouter Franke. Wat was jullie favoriete goal? De kortgenomen hoekschop en dan de fantastische actie van Mouya, of ja, de uitgespeelde goal die dan uiteindelijk binnengekopt wordt door Gotto? Allebei fantastische goals. Ja, ik vind die van Gotto nog mooier, als je zegt. En ook gewoon de voorzet van Juklerud. Dat is niet zo de gewone harde bal voor het doel of blind voor doel. Dat is gewoon echt in een chip op iemand zijn hoofd. Hè. Ik vond de 1-1 van Mouya was enorm belangrijk. En het is een heel goede goal. Het was ook abominabel verdedigd. Hè. Ja. Hoe kan je... Je kan schrik hebben om een penalty te maken, maar dat wil niet zeggen dat je zomaar doorgang moet verlenen. En je kan degene die de hoekschop neemt, kan je ook buitenom laten gaan. Maar die binnen laten staan. En die dan nog eens naar zijn goede voet laten komen om hem in een hoek te leggen. Ik vond het toch wel raar. Dat is een heel onlogisch pad, dat zie je niet vaak. Nee. Je ziet vaak de korte hoekschop en je gaat er rond en dan komt de voorzet. Of misschien waren ze verrast dat ze dachten dat die offside ging staan, want dat gebeurt dan dikwijls wel. Ja. Hè, maar, het scheelde een paar meter. Het scheelde wel een paar meter. Ik heb ooit trouwens gehad toen ik zelf voetbalde toen zei iemand van de tegenstander, die ging ook discussiëren over offside en die zei... En ik gaf aan van ja, maar uw rechtsachter, die stond daar nog en die zorgde ervoor dat het geen offside was. Ja, maar die nam niet deel aan het spel. Ik zeg ja. En die jongen die is nu naar Amsterdam verhuisd en die experimenteert met vuurwerk? Maar ik vond die van Mouya, als ik zou moeten kiezen tussen de twee, zou ik die van Mouya toch nemen, denk ik. Zo, gewoon om de uitvoering en zo. Dat je zegt van... daar zeg je... Bij die van Gotto zeg je... mooie aanval, goed gedaan. En bij Mouya zeg ik van... Wow! Ja. Wat gebeurt daar? En bovendien was het bij Van Gotto ook slecht verdedigd. Ook. Ja. Gotto had alle tijd en ruimte om rustig binnen te en Juklerud voor de voorzet ook. Dus het was, die hadden jullie ook binnengekoopt. We gaan niet overdrijven. Sebawi die heeft een heel bedrijvige wedstrijd gespeeld in Gent. Maar zijn vizier stond iets minder scherp dan in Leuven. Slechts 1 van de 5 schoten die hij trapte waren op doel. Het was wel opvallend, vond ik. Ja, dat is een werkpunt. Hè. Maar als je dan ook hoort hoe... Ik dacht dat het Rijn van Helden was die hem na de wedstrijd verdedigde ook. En die zei van... Als je ziet hoeveel... het is zalig spelen met hem. Omdat hij zoveel werk verricht en zoveel loopt. Dan tekent dat de evolutie en de vooruitgang die zo iemand als Sebawi ook maakt. Frank zegt dat ook al van in het begin van het seizoen. Hè? Ja, toen er een beetje aan hem getwijfeld werd dat er niet genoeg uitkwam. En toen zei Franke al heel opvallend van... ik zie op training ook wat hij kan en wat hij doet. En wacht maar. Ja, en vooral wat hij wil doen. Hè. Dat is het, daar gaat het dan om. Hè. En dat heeft die ploeg nodig. Hè. Als je STVV zijnde, kan je niet spelen met twee wingers die wachten op een momentje en dan hun ding doen, hun trucje doen. Nee, dat is gewoon het is een machine. En spelers die niet op de meter kijken, die maken een heel belangrijk deel uit van die machine. Nu, wat ik dan wel raar vind, die andere winger, Matsuzawa, die mocht pas in blessuretijd invallen. Maar hij brengt elke wedstrijd wel iets. En we hebben zelfs op een bepaald moment gedacht, die gaat in zijn basisplaats moeten krijgen. Maar de laatste 3 matchen krijgt hij steeds minder minuten juist. Waarom
Frank En dat nu had dat met het scoreverloop ook te maken, denk ik. Ja. Ja, je komt 1-2 voor en dan wil je dat vooral vasthouden. Nu, soms kan je dan nog een aanvallende wissel brengen, waardoor dat je meer ademruimte krijgt, omdat die nieuwe man ervoor zorgt dat hij de bal wat kan bijhouden op die manier. Maar ik denk nu inderdaad dat hij zijn ploeg gaf niks weg eigenlijk, alhoewel dat Kokubo daar op het laatste wel een fantastische redding moest doen nog. Maar het is niet zo dat ze overrompeld werden door Gent. Dus heeft Franke gewoon lang genoeg gewacht om het zo te houden. Ja, en Matsuzawa zijn kwaliteiten offensief ook groter zullen zijn dan defensief. Want anders zou die ook iets meer gespeeld hebben, denk ik al. Mm. Ja. Ik denk dat zo iemand is die je sneller brengt om nog het verschil te maken. Ja. En als hij fris is. Maar dat de rest, die doen gewoon hun werk allemaal heel goed. Nu, maar als je- Matsuzawa loopt ook wel terug. hè. Ja, hij loopt terug. Daar gaat het niet om. Maar het is ook natuurlijk op de juiste moment en op de juiste manier goed verdedigen. En ik denk dat dat zat aan de twee kanten nu wel heel goed. Als Christophe zei, er gebeurde niet zoveel, ze gaven niet veel weg. Ja, dan wissel je ook niet zo snel. Ook omdat die nieuwkomer moet ook altijd in de wedstrijd komen. Hè? Dus je weet nooit of dat... Het is niet makkelijk om in zo'n match in te vallen. Dus ik vind dat eigenlijk niet zo verrassend op het moment dat je voor staat. Als je achter staat, dan wil je natuurlijk frisse benen, frisse ideeën, iets anders. En dan Als het sneller goed gaat, brengen. wil je het houden bij hetgeen zoals het is. En als het niet goed gaat, wil je iets anders. Ik denk dat bij veel coaches ook de filosofie is. Oké, misschien start hij dan deze woensdag tegen Antwerpen. Dan spelen ze Dat denk ik wel. in de beker tegen hen. En Antwerpen heeft dit weekend zich voor het eerst weer een beetje herpakt tegen in Brugge. Wat verwachten jullie van die wedstrijd? Ik denk dat STVV op dit moment echt van iedereen kan winnen. En de reden daarvoor is volgens mij dat ze halen allemaal eigenlijk bijna voortdurend in elke match een basisniveau, een bepaald niveau. Er is zelden iemand die echt door de mand valt. En afwisselend schiet er elke keer ook wel 1 of 2 spelers erbovenuit. En zoals je zegt, die ondergrens ligt vrij hoog. Hè? Ja, Dus, voilà. Waardoor dat ze eigenlijk, als ze dat kunnen vasthouden, dan is play-off 1, dan halen ze dat gewoon. Daar ben ik zeker van. De vraag 8 is... punten intussen, hè? Het zijn 3 matchen. Ja. De vraag is, dus ze zullen nog wel wedstrijden verliezen, hè? Maar als ze dat basisniveau hoog genoeg kunnen houden en dan af en toe eentje die uit zijn sloffen schiet, dan halen ze play-off 1 gewoon. De vraag is alleen, gaat dat lukken, hè? Om dat basisniveau zo hoog te houden? Maar op dit moment is dat wel zo. Dus wat woensdag betreft, wat volgende week zaterdag betreft, tegen Club Brugge zelfs. Kunnen ze erover springen? Volgende zaterdag? Ik zou niet weten waarom dat ze dit op dit moment niet van Club Brugge zouden kunnen winnen. Nee, ik vind woensdag wel een hele boeiende ook. Met de vraag ook van wat gaat Wouter Franke doen? In hoeverre gaat hij roteren? Omdat, puur fysiek moet je dat niet doen, denk ik. Aan de andere kant is het zo dat de vraag die iedereen zich zowel was stelt bij STVV en hun kansen verder in de toekomst, is van hoe breed is die kern? En hoe sterk is die kern in de breedte? En dan wil je natuurlijk af en toe ook spelers minuten zien maken, zoals Matsuzawa, die is laten starten. Hetzelfde gaat Ferrari zijn, denk ik bijvoorbeeld. Hè. Die gaat ook nog wel eens aan een wedstrijd moeten beginnen, omdat je die allemaal ook scherp wil houden. En omdat je allemaal in hun ritme wil laten vasthouden. Omdat als je die in één keer moet gaan zetten, als ze 10 weken, op 10 weken tijd 100 minuten gespeeld hebben, dat wordt moeilijk. Langs de andere kant wil je als coach ook dit vasthouden, het goede gevoel. Je hebt heel veel spelers met een goed gevoel. Fink zei het gisteren bijvoorbeeld nog bij Genk, hij liet Carezza staan. Hij was oorspronkelijk van plan, denk ik, om Steukers te zetten. Liet nu Carezza staan, omdat hij zo in een flow zit. Ja, bij STVV heb je er heel veel die in een hele goede flow zit. Wat bij aanvallers enorm belangrijk is. Hè. Dus vertrouwen is alles voor een aanvaller. Maar je kan je als coach niet beperken tot 11 man. En dus heb je die bekermatch, ook al wil je daar enorm ver gaan, zit je een beetje gewrongen hè, van wat doe ik? En dan is het het juiste evenwicht. Hij gaat niet meer een B-ploeg spelen, hè, maar ik denk zo'n speler of 3, 4 wilde zeggen, een drietal, maximum 4 zou ik wel eventueel durven wisselen. Maar die er kort bij zitten. Hè? Nee, die er kort bij zitten. Hè? Je hebt er een aantal die er echt... Matsuzawa, Ferrari, Lentvers? Jukkelruit. Lentvers, denk ik wel. Marlijn. Ja, die kunnen we misschien dat zou wel... Aan de andere kant, zij kennen veel beter dan ons natuurlijk de pure data ook. Want sommige spelers
zijn soms, en dat heeft niet alleen met het... je moet niet 3 matchen in een week spelen om bepaalde kleine kwaaltjes te hebben of zo. Hè. Of om een beetje in het rood te gaan. Sommigen zullen dan even aan de kant gehouden worden. Maar... Voor Lensers zou het wel eens leuk zijn, want ja, ik denk, tegen Knokke heeft hij niet zo heel veel ballen moeten pakken. Hè, dus dit zou een keer echt een test worden. Ja. Maar de bekercompetitie, ik vind die wel heel belangrijk ook voor STVV. Als ze daar echt ver in kunnen doorstoten, dat geeft toch altijd een extra glans aan uw seizoen, ook voor de ploeg. Hè. En misschien helpt dat de ploeg ook wel verder. Hè. Zo'n paar verse mannen, dat houdt iedereen ook op scherp. Ja. Ja. En het zorgt voor een momentum. Hè. Ja. Dat bevestigt het goede van in de competitie. En zo'n bekercompetitie, alles of niks, des te dichter dat je bij die finale komt, begint dat meer te leven. Zo geeft dat een extra drive aan heel de ploeg. Dus vooral toch proberen te kwalificeren. De kwalificatie is veel belangrijker dan bepaalde spelers nog minuten te gunnen. Oké. Ja, en het wordt ook leuk. Het is op Buzzel. Dus ja, daar... dan... ondanks die zege nu, dat gaat er wel voor een beetje een opluchting. Maar ja, de voorbije weken was er ook redelijk luid kritiek. Dus als je daar kan voorkomen nu, dan kan die sfeer zelfs in die voordeel spelen. En dan wordt er gemord en dan... Ja, stress. voilà. Dus het wordt opnieuw een mooie. Maar zoals Christophe daarnet ook zei, ja, dan een paar dagen daarna Club Brugge thuis op zaterdagavond. Lekker ouderwets staan. Dan, ja, als je daar als STVV-supporter nu niet voor al op het tipje van je stoel zit, dan op het puntje van je stoel, dan zal het nooit meer zijn. Hè. Kan vuurwerk geven op de positieve. Ja, voilà. Laat ons het daar hebben. We hebben daar ook al vuurwerk gezien dit jaar. Voilà. Hoeft niet meer. Nu, de overwinning van de Canaries in Gent heeft er ook voor gezorgd dat Genk over Gent de top 6 zou kunnen inkomen. En dat hebben ze ook gedaan met de overwinning thuis tegen OHL. En ook hier een verdiende overwinning, toch? Ja, maar wel met veel bloed, zweet en tranen. Verdiend was het. Daarvoor moet je gewoon de statistieken, hè? De expected goals, het balbezit, de doelkansen, doelpogingen. Alles was ruim in het voordeel van Genk. Maar ze maken het dus zichzelf voor de 9e keer in 11 overwinningen. 1 goal verschil. Altijd op het einde bibberen en beven. Het is een zwaar seizoen voor de Genk supporter, denk ik. Hoe was de sfeer dan in Genk gisteren? Was het warme sfeer en koude temperaturen daar? Het viel best mee, vond ik. Ik vond het tegen Basel nog een stuk kouder. Nu, dat had ook nog met het uur te maken, denk ik. Maar toen dacht ik bij mezelf van... ik sta precies een beetje te scherp, want ik heb kou. Dus, maar dat had ik gisteren niet. Er was warme soep en er was warme choco, dus dat viel wel mee. Nu, ik heb even geteld, want we hebben het altijd even ook over vestimentaire zaken. Je hebt de kousenbroeken toch niet? Nee, de kousenbroeken niet, maar wel de handschoenen. Ja. En 6 van de 11 spelers bij Genk die droegen handschoenen en dan had ik Van Krombrugge niet meegerekend, want in de zomer draagt hij er ook. Maar 6 van de 10. 6 van de 10, ja. Dat is veel. En dat is veel. En de meest opvallende was Erabi, want die had een korte mouwen aan en handschoenen. Ja. En mensen vinden dat dan altijd vreemd, maar ik vind dat niet vreemd. Want ik vind het perfect verklaarbaar dat je koude handen kan hebben, maar als je aan het voetballen bent, dat je lichaam niet koud is. Ja, dat vind ik ook. Dat vind ik een hele logische korte mouwen en handschoenen. Maar ja, je moet het meegemaakt hebben, denk ik dan. Met een paas in vroeger altijd moet je een duim in je dingen steken. Dan heb je altijd warme handen. Nooit handschoenen nodig. Uit die eerste helft van Genk-OHL onthoud ik vooral het schot op de paal van Adedeji Sternberg. Hij had al een tijdje niet meer in de basis gestaan, maar startte gisteren en hij bedankte daar ook voor met een sterke prestatie. Hè? Ja, vond ik wel. En als je ziet hoe makkelijk dat hij vanuit stand zelfs ook voorbij zijn mannetje geraakt. En dat ziet er nog anders uit dan zo van die echte, heel snelle kerels, zoals bijvoorbeeld Doku ook, als die vanuit snelheid vertrekt. Ja, dat is precies, je verwacht dat hij een vuurspoor achterlaat. Hè? En dat is bij Adedeji Sternberg is dat niet zo. Dus dat ziet er ietsje slomer uit, vind ik, iets minder explosief, maar toch gaat hij elke keer voorbij die verdediger alsof dat hij er niet staat. Ja. En op dat vlak is die op dit moment bij Genk toch wel uniek. Zorgt hij voor veel dreiging. Blijft op dit moment wel dat hij niet altijd de juiste keuzes maakt.
blijft ook dat hij soms dingen doet die er dan zo wat nonchalant uitzien. Hè. Zijn lichaamstaal helpt Zijn niet. lichaamstaal helpt ook niet. En soms doet hij dan ook bijvoorbeeld een hakje in de kaats in plaats van gewoon te kaatsen. En dan komt hij niet goed. En dat heeft ook geen zin dan. Als je gewoon kan kaatsen en dat is beter dan een hakje, ja, waarom doe je het dan? Ja. Het hakje van Caretsas bijvoorbeeld naar El Ouadi in de eerste helft, ja, dat is een functioneel hakje. En heel de verdediging van OA Leuven die was uitgespeeld daardoor. En dat heeft Adedeji Sterrenberg soms nog wel. Zo ook als hij de bal aanneemt en dan er gewoon even overheen gaan. Dat je dan denkt van ja, dat hoeft niet, want je doet de dribbel niet. Waarom doe je dat dan? Hè? Maar dat zit in zijn spel. En dan vind ik ook wel van die dingen moeten de supporters erbij nemen. Ja. Want nu hoor je vaak gemor, terwijl Ik vind het verschrikkelijk. dat Echt waar. eigenlijk niet Ja. nodig is. En als je ziet wat hij allemaal brengt, en dan is dat eigenlijk morren om te morren. En ik vind dat een supporter dan aan de ploeg moet denken, aan de club. En je kan twee dingen dan verwachten. Ofwel verwacht je dat Adedeji Sterrenberg helemaal anders wordt, terwijl dat hij waarschijnlijk zoal voetbalt van als die 8 jaar is. Nu, hij zal moeten veranderen, bepaalde dingen, hè, soms wat simpeler houden. Maar dus ofwel verwacht je dat hij helemaal verandert, ofwel zeg je als supporter, we focussen op de goede dingen en we zorgen ervoor dat hij doet waar hij echt goed in is. En we staan achter hem. En ik denk dat het dat tweede zal moeten zijn. En als je dat tweede doet, dan gaat hij zelf ook plichtsbewuster gaan voetballen, volgens mij. Ja, maar vooral, ik bedoel, wat hij... Zijn grootste probleem is, vind ik heb dan die lichaamstaal en zo, dat vind ik allemaal zo erg niet. Zijn grootste probleem is dat hij soms inderdaad gewoon verkeerde beslissingen neemt en balverlies leidt op het moment dat het heel gevaarlijk is, dat het open staat. Op plaatsen. Op plaatsen, dat je zegt van Gisteren nu ook moet je bijvoorbeeld spelen. in de tweede helft zeker, aan de linkerkant, kon hij gewoon breed spelen, ik denk naar Heine dat het was, en stonden er 2 verdedigers van OA Leuven voor hem. En toen ging hij met een of andere rare dribbel proberen daar voorbij te gaan. Terwijl op dat moment, en dan leidt hij balverlies, en stond er van Genk, denk ik, toch wel een man of 6 voor de bal. Ja, en dan wordt het gevaarlijk. Ja. Maar ik had de jongen zo fel een goal of een assist gegund. Want ja, je moet zien, er is niet alleen die bal op de paal. Die voorzet naar Erabi, die miraculeus mist van op de zijlijn bijna. Ja. Plus de assist op Caretsas, die alleen voor de goal komt. Dat was allemaal Adedeji Sterrenberg. Dus hij had zomaar een paar assists en een doelpunt kunnen gehad hebben. Ik had hem dat zoveel gegund. Gewoon, omdat wat je er net aanhaalde, een aantal fluiters. Ook een aantal mensen die... Ik hoorde gewoon toen Steukers opkwam, ik hoorde zelfs boegeroep, toen Steukers op het veld kwam. Dan denk ik van, jongens, maar waar zit je nu? Zou het dan zijn omdat Caretsas ging? Ze zijn daar zoiets van aan het maken aan supporters, denk ik. Van Steukers, één van de twee. En het moet dan altijd Caretsas zijn. Sorry, maar Steukers die geeft die ploeg dit jaar 5 assists ook al. En ook hij heeft minder gespeeld dan Caretsas. Ja, en hij heeft ook echt wel zijn tekortkomingen. Hè? Ik bedoel, hij moet echt beter worden, Steukers, zonder bal. Maar op die manier, nee, dat vond ik, vind ik gewoon niet fair. Niet kunnen. En om die reden had ik zeker Adedeji Sterrenberg ook wel iets gegund. Ja. Maar dat had hij wel verdiend op basis van zijn wedstrijd. Ja, want die paas naar Caretsas helemaal op het einde was al op het einde van de match, toen hij al heel veel kilometers had afgelegd. En hij tikte die iets te ver vooruit. Ja, en dan had hij het ook kunnen laten lopen. Hè. Dat deed hij niet. Heeft hij met de tackle eigenlijk nog de bal tot bij Caretsas gekregen. Dus dat moet dan ook gezien worden, dat je dat dan nog brengt. Sterrenbergse match werd niet beloond met een goal of een assist. Maar die van Sadik wel, want kort na rust maakt hij er 1-0 van. En dan denk je, het goede spel wordt eindelijk beloond. Maar dan minuut 78 wordt het toch nog 1-1. Welk gevoel gaat er op dat moment door het stadion? Dan is het even stil. Hè? Ja, iedereen schrikt. Het is weer van dat. Hè? Merk je dat? Want jullie zitten... De perstribune is vrij hoog in Genk. Maar je voelt wel de sfeer, toch? Ja, natuurlijk. En echt iedereen het gevoel van, het zal toch niet waar zijn, want weer een match met meer balbezit, met meer kansen, met... Heel het riedeltje weer, hè? Ja, alles wordt opnieuw. Het gaat weer zo gebeuren. En dan, wat Vink na de match aangaf, hij zegt, dan is het die zege in Europa belangrijk geweest. Omdat je een bepaald momentum creëert, bepaalde sfeer in de ploeg, bepaald enthousiasme, bepaalde energie,
die niet wegviel bij de gelijkmaker. Het was zo direct van, hup, we gaan er direct terug voor. Ja. En dan heb je een klein beetje geluk, hè, want die bal van, het was van, ik denk van Aladej Stijnberg breed, die onderschept werd. En waar dan toch nog El Ouadi aan kan. En dan heb je het enthousiasme van El Ouadi, het overzicht van Caretsas en vooral de feeling van Heijmans in de baklijn. En die tegen Caretsas ook al gezegd heeft, pas op, want kijk goed, want daar ligt vaak ruimte. Goeie goal. Ja, volgens uit het boekje gewoon die goal. Ja, absoluut. Maar ik zeg het maar, iedereen op zijn kwaliteiten. En dan zie je dat je Heijmans nodig hebt in de baklijn, dat Caretsas dingen kan creëren en dat El Ouadi dingen kan in gang zetten. Zorgt Heijmans ervoor dat Caretsas weer zijn niveau haalt? Voor een stukje. Maar, niet volledig. Ja, Het klikt wel een beetje. Hè? het voordeel is ook dat hij op de 10 kan spelen, Heijmans. Waardoor Caretsas op rechts heel vaak een 1 tegen 1 Hij voelt zich daar echt goed op rechts. Hè? Ik sprak achteraf ook met Caretsas en met Heijmans trouwens. En Caretsas zei ook dat hij daar op dit moment eigenlijk niet weg wil. Met dank aan de nationale ploeg, denk ik. Hij heeft daar zo, daar hebben ze hem. Ja. En Griekenland heeft hij, dan was hij dolblij dat hij kon spelen. Maakte daar, ik was erbij bij zijn debuut. Hè, als tegen Basel. Zo. Ik was er toen bij zijn debuut tegen Schotland. Er was heel veel enthousiasme in het stadion toen hij erop kwam. En hij begon een man in te pakken. Dat was Robertson man van Liverpool, die hij echt een paar keren dol draaide. En daar heeft hij zo'n soort van de week erop, inderdaad, een paar dagen later scoorde hij in Schotland ook zo'n doelpunt, ook van op rechts. En dat geeft u dan een bepaald gevoel. Hè? En dat houdt u nu vast. En die jongen kan geweldig ballen. Hè? El Ouadi, de naam viel daarnet, doet me aan denken. Die werd nog even geloord voor de match. En was ook wel een mooi moment, vond ik, met zijn ouders. Ja, we weten allemaal met zijn vader dat hij toch medische problemen heeft gehad en er bovenop is gekomen, wat heel belangrijk is voor El Ouadi. Maar ook een moment met zijn mama, die er ook bij was. En die kon hem niet loslaten. Nee, dat bleef knuffelen. Ik dacht, ze gaan de aftrap moeten uitstellen, want ze bleef maar knuffelen. Maar dat geeft dan toch aan van hoe echt dat die familie is. Vond ik wel een heel mooi moment dat je dat daar op dat moment zo laat zien. Beter kan je een warme familie niet illustreren. Nee, inderdaad. Nee, heel mooi. Hoe belangrijk is trouwens dat El Ouadi terug is? Heel belangrijk. Hij is zo populair bij het publiek dat hij het minste dat is met zijn armen zwaait en vooral een tackle inzet en aanjaagt dat je gewoon het stadion achter je krijgt. Dat is al zeer belangrijk. Maar dan ook door zijn manier van spelen. Hij moet zich natuurlijk nog de momenten kiezen, dat blijft iets. En dat is ook altijd dubbel. Hè? Want als je kan niet doen wat hij doet en dan gewoon altijd positioneel gewoon rechtsback staan. Dus er moeten overnames zijn van posities. Maar bijvoorbeeld het doelpunt dat Basel maakt vorige week en een slechte trap van Krombruggen op links die ergens tussenin valt. En hij die al aan de middenlijn staat en een man die dan scoort. Heb je zoiets van, jong, moet dat, je staat 2-0 voor. Maar aan de andere kant is hij zo zijn enthousiasme, zijn loopbewegingen, tegen Basel ook, het eerste doelpunt, waar hij dan plots opduikt op de kleinbak. En dan zie je ook die spelers allemaal rondkijken van Basel. Wie zijn man was? Die van de linksbuiten, daarachter, 70 meter. Dat is zoiets dat, hij heeft iets. En nu ook weer. Hij zat dus, de eerste helft was bijna elke gevaarlijke fase Caretsas en El Ouadi. En dan het tweede doelpunt zat hij ook weer tussen. Dus belangrijk. Heel belangrijk. Dus Basel vorige donderdag, het is al veel gezegd, 2-1 gewonnen, nu weer 2-1 gewonnen. Is het zo dat er, zoals Fink zegt, nu eindelijk de juiste flow in zit? Wat hij bedoelt is dat er gewoon vertrouwen is. Hè? En dat je dan op zo'n moment, als je dan die 1-1 slikt, dan ga je nog wel opnieuw reageren. Op het moment dat het heel slecht gaat, dan gaan de kopjes allemaal naar beneden. En dan zet je dat niet meer recht. Dat is voetbal. Hè? It's all in the mind. Hè? Dat vertrouwen dat gaan ze donderdag ook nodig hebben in de bekerwedstrijd tegen Anderlecht. Toch, Siebe? Ja, Mathies, dat klopt. Genk en Anderlecht staan tegenover elkaar in de beker. In de competitie zijn ze echter de beste en de slechtste leerling als het gaat over clean sheets. Genk hield 1 keer de 0, terwijl Anderlecht al 8 keer zonder tegendoelpunt bleef. Het hoogste aantal in de competitie samen met Union. Wat verwachten jullie van die bekermatch? 20 strafschoppen. Zoals 13 jaar geleden zeker ongeveer. Ja. Nee, 12 denk ik. 2013 of ik denk 2013, maakt niet uit. Toen waren het 20 strafschoppen, Mathies. Ongelooflijk. 7-6 uiteindelijk, dus 7 gemist denk ik.
En op den duur, want ik heb nu, omdat we aan het kijken zijn welke verhalen we gaan brengen in aanloop naar deze bekermatch, heb ik op YouTube nog eens de strafschoppenreeks herbekeken. En Frank Raas was commentator en die zei op een gegeven moment van, gaan ze er nog vinden? Ja, hebben Het waren enkel de twee keepers keepers. niet getrapt? Ja, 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 Die hebben wel ja. getrapt. Die hebben het beslist. Proto miste en Keuteles trapte hem binnen. Ja. Dus, ja. Dan hebben er toch 2 spelers niet getrapt. Ja. Ja, die hadden rood gekregen, denk ik, of zo. Nee, het is 20 elk. Ja. Nee, Nee, 20 kan niet. in totaal. Dat is 10, 10, 10 strafschoppen, ja, oké. En er waren er 7 gemist, dacht ik. Hè. Ja. Sorry. En de keepers beslisten... Ja. Wie had er gewonnen? Sorry. Genk toen. Genk, ja, Keuteles, Proto miste, Keuteles scoorde. Het was de allereerste wedstrijd die mijn zoon, intussen 21, maar die was toen 9 dan, als ik goed tel. Het was zijn allereerste match ooit in de eerste klasse dat hij ging kijken. Toen heb ik achteraf toch even moeten zeggen van, ja vriendje, dat is niet elke keer zo. Dat gebeurt niet altijd. Dus Wel leuk. de competitiematch erop was hij gewoon aan minuut 90 op zijn gemak. En zei je van, papa, wanneer beginnen nu de penalties? Best moet- Daarna moeten zij ook tegen Antwerpen. Wat denken jullie daarvan? Ja, tijd om een race neer te zetten. Hè. Ja, ik bedoel, ze staan nu... Ze zijn eindelijk in de top 6 gesukkeld. Maar ja, ze moeten er nu wel blijven. Hè. Het is nu niet zo dat je na een thuiszege tegen Leuven plots moet gaan euforisch worden. Nee. Ik denk dat dat redelijk logisch is dat je thuis Ja. Leuven klopt. Ik vond het vorige week de sfeer over vrij negatief na de nederlaag tegen Mechelen. En dan zie je toch dat het resultaat ook heel veel bepaalt voor de sfeer en zo. Ja. Maar toen was het echt wel goed, wedstrijd. Ze was tegen Basel zeker niet beter, maar dan kreeg je een totaal andere tegenstrever. Ze was nu van hetzelfde niveau tegen Leuven. Alleen ja, maak je nu een doelpunt mee, dus je moet wat efficiënter worden. Maar het is niet zo dat alles plots bij zijn vrij is, want dan win je met 3-0 of met 3-1. Dus er is nog wel wat nodig om echt te zeggen op van... Antwerpen, hè? Op het is ook Antwerpen. ja. Dat is ook weer anders. Hè? Leuven die Ja. speelde gisteren echt met 5 achterin, daar nog 3 man voor. Ja. Eigenlijk 4 zelfs. Ja. Ja. Dan alleen in spits nog. Dus zij teerde echt helemaal op de defensie. Ja. Dat kan Antwerpen niet doen in eigen huis. Nee. Maar Leuven kwam dan op het einde er wel. Ja, ze hadden heel veel gestalte. Hè, en dan weet je dat Ja. die bal kan goed vallen. Ja. En hij viel goed. En dan heb je nog, en dat vond ik ook wel knap, Matte Smets, die de redding van de match doet. Dat is eigenlijk even belangrijk minstens even belangrijk als een doelpunt. En dat gun je ook Matte Smets. Want die heeft ook al wat het een en het ander over zich heen gekregen. Was vorig jaar de grote belofte, kon niks verkeerd doen. Werd Rode Duivel en iedereen zei van... geweldig. En nu een paar mindere wedstrijden en hij kon er weer helemaal niks van. Dus Ja. fijn dat die jongen nu gewoon gewaardeerd wordt voor wat hij toch ook wel altijd doet. Top prof. En dat zijn mannen die er uiteindelijk ook wel doorkomen door zo'n periode. En trouwens, dat geldt trouwens ook voor Keretsas. Dat zijn mannen die er op de juiste manier in staan. En misschien gaan we dan ik zie hier het volgende onderwerp. Wie is uw speler van de week? Kos Keretsas. Ja, voilà, kijk. Ja, nee, Ga jij ondertussen naar huis en dan Ja, ga jij voilà. het nee, maar verder trekken. ik wil maar zeggen, Keretsas sluit hierbij aan bij Matte Smets. Ja. Dat is gewoon de juiste dingen blijven doen als jonge speler. En hij had het ook heel moeilijk, Keretsas. En dan krijgt hij ook kritiek en veel kritiek tijdens een match. Maar dan blijft hij. En dat was toen wel knap, moet ik zeggen, van Fink. Die zei op een bepaald moment dat Keretsas echt niet aan de bal niet goed was. Toen zei hij na de match, voor mij de beste vandaag Keretsas. Omdat hij ongelooflijk hard gewerkt heeft en zijn werk gedaan heeft. Heel hard traint en dan zo komt hij er wel weer bovenop. En dat is dan ook wel zo gebleken. Maar de goal die in Basel, die gaat Europa rond. Nu de 2 assists, had nog moeten scoren. Hij zat tussen elke gevaarlijke fase. Dus speler van de week, no doubt. Een En hij ongeloof. blijft ook achteraf in zijn interviews blijft hij ook zo onbevangen, is geweldig. Hè? Nu ook, hij zegt gewoon van ze moeten ons niet afschrijven. Hè? Dus ja, eigenlijk Keretsas die zegt nu van ik wil kampioen worden. Ja. En hij heeft gelijk, tuurlijk. Ja. Ik hoop dat hij nooit plat gemediatraind wordt. Ik denk dat dat niet lukt bij hem. Dat is Maar top. gisteravond op weg naar huis, dan in de auto was ik zo toch nog aan het denken van dat ventje is 18 jaar. Hè? En die Ongelooflijk. staat daar voor heel de nationale pers te woord op een manier dat hij het precies al 15 jaar doet. Hè? Vooral, Bij wijze van spreken. maar vooral, wij hebben kinderen van dezelfde leeftijd. Ja, en dan besef je dan nog meer van... Wow man, wat doet hij hier allemaal met zijn voeten? Maar ook gewoon met zijn cool voor de camera's. Ja. Nu, die rollen daarin natuurlijk. Hè. Keretsas is al een godenkind van toen hij begon te voetballen, dus dat speelt allemaal mee. Maar toch, je staat soms te weinig stil bij de leeftijd eigenlijk. En wat ze eigenlijk
aan het doen zouden geweest zijn als ze daar niet hadden gestaan. Ja, zeker en vast bewonderenswaardig. Christophe, wie is jouw speler van de week? Dan kies ik voor Gotto omwille van zijn doelpunt, maar vooral ook omdat 3 van zijn 5 goals hebben de zege opgeleverd, blijkbaar. Dus tegen Lallivière, Tonaar en dan tegen Gent. Nu, een spits uiteindelijk op het einde van het seizoen, als hij er 20 maakt, dan is hij gewoon content dat hij er 20 maakt. En Maar je hebt liever zo in, liever zo in dan één die elke keer de 5e en de 6e. Voilà. Ja. Dus de dan is hij gewoon content met zijn vele goals en maakt het voor hem persoonlijk niet zoveel uit. Maar als ploeg en als club, ja, als je een spits hebt die inderdaad de beslissende goal maakt, dat is nog veel belangrijker dan nummer 4 of 5. Ja, ik vind toch ook dat we... Want daar zijn we iets te licht over gegaan, denk ik, bij STVV. Misschien Kokubo ook wel een bloemetje mogen. Ja, zeker. Mogen we een derde van de week, hè, een tweede van Allee STVV, omdat ze zo hoog staan, omdat ze zo goed doen. Vind ik Kokubo, die redding. We hebben hem hier ook al bekritiseerd, ook op de momenten dat het minder ging. En dat hij ook soms van die rare dingen doet in doel. Maar dit was... Ongelooflijk. Dit was uitzonderlijk. Ja. De reactie van hem was ook knap. Hè? Je zag echt dat hij zo content was met zijn redding. Ook na de match werd niet Gotto naar omhoog in de lucht gestopt, maar ging iedereen... Nu, Kokubo, die redding was ook nog, die lag nog verser in het ogen. Ja, absoluut. Maar het was wel mooi om te zien dat iedereen naar hem ging en maar hem besprong. dat tekent ook wel de sfeer, want dat heeft er ook waarschijnlijk wel mee te maken dat hij ook al kritiek gehad heeft. En dat je dat als medespelers Van Helden zijn mee aantrekt en zegt van, jongens, kijk hier eens allemaal van, want dat is echt wel een hele goeie. Ja. Dus dat duidt gewoon op een enorme hechte sfeer in die kleedkamer. En ja, dat brengt de resultaten die je nu ziet. 3 spelers van de week zelfs, dus ik stel voor dat we snel naar de Challenger Pro League gaan. Ja, en dan komen we bij Lommel, want ik blijf het overnemen. En daar komen we bij mijn 4e speler van de week. Nee, die heb ik donderdag al gezien, Mathies. Sorry? Ik heb de 4e speler van de week, Lommel, heb ik donderdag al gezien. Bij Basel, met Tinho. Dus ja, ex-Lommel. Dus die heeft een paar jaar geleden bij Lommel gespeeld. En dat was echt wel een van de betere bij Basel. Die trok het spel helemaal naar zich toe. Echt goede voetjes, stevig in duel. Want hij begon moeizaam, maar daarna, zeker tweede helft ook, hele goeie. Dus, en dan zie je, dat was hem, Metinho van Lommel. Metinho van Lommel bij Basel. Ja. Nu, Lommel die hebben ook 1-2 gewonnen en dat deden ze vrijdag al op het veld van Eupen. Heel goed, want dat is een mooie overwinning op het veld van een rechtstreekse concurrente. Ja, daarmee zet je echt die stap naar de play-offs. Dat zijn de cruciaal. Dat zijn degenen die doorwegen. Maar ja, ook... het was wel... Ik heb een samenvatting gezien. En ja, ze hebben toch wel de meeste kansen gehad. Bleek daaruit. Dus verdiend, denk ik. Verdiende overwinning. Dan gaan we naar Jong Genk. Maar voor we het over die wedstrijd hebben, lijkt het me wel even gepast om Kenny Beissa van de tegenstander Olympique Charleroi veel sterkte en beterschap te wensen. Want ja, verschrikkelijke blessure. Ik heb er niet naar durven kijken. Dus ik heb het gelezen bij ons, want het was op hetzelfde moment als een match van Genk. Ja. Als Genk OHL. En ik las het van dat been anders stond en zo. En dan vind ik echt... ik heb een foto gezien, maar meer wil je ook gewoon niet zien. Nee, voilà. Ja, je moet dan altijd denken aan Luc Nielsen blessure. Ja. Bij Aston Villa daar. Ja, en dan op tv ook, en als dat dan nog eens een vertraging en zo, dan moet dat hoeft niet voor mij. Hoeft niet. Nu, zo'n blessure maakt indruk op ons, maar ook op jonge spelers van Jong Genk. Denken jullie dat dat een beetje ermee te maken heeft dat ze dan daarna een 3-1 voorsprong weggeven? Dat die daar toch, dat een indruk maakt? Het zou kunnen, maar ze hebben dat nogal gedaan, ook in wedstrijden zonder die zware blessures. Het is ook... het was een paar keer heel slecht verdedigen weer. Balverlies op momenten dat je denkt van... het is extra leergeld. Hè? Maar ze moeten intussen wel achterom gaan kijken. Hè? Dus dat zijn... Had je nu Olympique Charleroi geklopt, dan was ik klover geweest. Hè? Dan kan je echt heel rustig doorgaan. Nu is het weer de tippen van de tenen. Jammer voor Ooyen bijvoorbeeld, die 2 knappe assists. Maar er liep te veel fout. Ik vond Brent Stevens, die keept een paar heel goede ballen pakken en dan blundert hij op een hoekschop. Het is eigen aan mentaal is dit ook moeilijk, hè, voor Ja. zo'n jonge ploeg dan ook. Want ja, als je 1-2 verliest nadat je 80 minuten hebt op 1-1 gestaan bijvoorbeeld, dan is dat pijnlijk. Maar ja, van 3-1 naar 3-4 gaan, dat is toch nog iets anders. Dat is extreem pijnlijk dan. Ja.
Ja. Patro dan, die slaagde er net als STVV in om een 0-1 achterstand tegen Gent, dit keer wel dan de belofte, om te buigen naar een 2-1 overwinning. De matchwinnaar van dienst was invaller Nicolas Aurier, die scoorde 2 keer in het slotkwartier. Dat is dan je kans grijpen, zeker als je ze krijgt. Als je als invaller 2 keer scoort en de match wint. Ja, hij zei na de wedstrijd ook dat hij er heel hard had voor gewerkt. Dat zie je gewoon ook. Maar dat staat heel scherp. Dat is zo'n beetje zijn moeilijk punt een beetje geweest. Ik herinner me van uitzendingen van de Sport, waar daarover met hem over hadden. Van het echt scherp staan. Dat ze daar in de voorbereiding na een goede zomer gehad en zo, dat het dan wat langer duurt om echt om op dat competitiegewicht te komen. Als je hem nu ziet, je zag hem ook in het interview, staat scherp en maakte echt 2 spitse goalen. Ja, als je er zo 2 hebt, Patro met Rousseau en Ori, dan zit het wel goed. Hè? En dan heb je misschien net genoeg om weer toch nog mee te doen op het einde in die eindronde. Iedereen nog eens lekker lastig te maken. Nog eens op het aantal luis in de pels te zijn. Op zijn Patro's. Ja, Stijn zal ervan houden. Ja. En de prestaties van Nicolas Aurier brengen ons natuurlijk vlekkeloos bij zijn ex-ploeg. Want Sporting Hasselt die hebben 2-7 gewonnen op het veld van Desselsport en daarmee 18 op 18 gepakt. Dus ik schrijf al op, volgend jaar in onze rubriek van 1B zit er nog een Limburgse ploeg. Hè? Zou moeten, hè? Hebben ze tegen 27 op 30 ook? Kan dat? Ja, zoiets zal het zijn. Dus, maar echt wel een knappe reeks, ja. Ze staan 5 punten voor, dacht ik, en een match minder gespeeld. Dus dat ziet er goed uit. Alleen, de heenronde is nog niet eens gedaan. Hè? Dus er moet nog een winter komen. Ze zeggen altijd dan die 2 wintermaanden, december, januari, die moet je doorploeteren dan. Hè? En dan ziet het er wel goed uit. Nu, ze hebben, die cijfers zeggen alles. Ook niet alleen de punten die ze pakken, maar ook het aantal doelpunten dat ze maken en zo. Ze hebben gewoon meer dan andere ploegen in 1B. Ook meer dan die andere goede Limburgse ploegen, Belicia en Tess. Bij de Sporting zijn gewoon de posities ook dubbel bezet. En zie je, vallen er spitsen in die bij de anderen altijd zouden starten. En zie je nu dat die concurrentie werkt. En daar zal die ook Christiaans ook wel als coach wel een goede invloed in hebben, denk ik. Want dus soms werkt die concurrentie verlammend. Maar als je dan de sfeer er kan inhouden en je kan iedereen elkaar op scherp doen zetten, dan zijn zij top favorieten. Ja. Want dat betekent ook dat ze, als je die kern hebt, dat je alles iets kan verdragen in die moeilijke maanden. Want dat hebben, ik zeg het, posities allemaal dubbel bezetten. Dat is een verhaal uit het profvoetbal. Hè. Dus dat zegt al meer dan genoeg. Zij gaan waarschijnlijk naar het profvoetbal, maar wij blijven nog bij de lagere reeksen, want ik had jullie nog het gesprek van Siebe met Wout Lijnen beloofd. Ja, ik ben Wout Lijnen. Ik ben 18 jaar en reservekeeper bij Bolderberg. Dag Wout, jij speelde dit weekend tegen Ham United en dat was nogal een opvallende wedstrijd, heb ik begrepen. Ja, zeker. Het was een spannend duel met een paar clinches. Zoals de 3e minuut dat er al 2 spelers het veld af moeten, waaronder onze keeper en een speler van hun. Jullie keeper wordt naar de kant gestuurd met rood en dan beslist de coach eigenlijk om niet de reservekeeper, jij dus, op te zetten, maar een veldspeler. Waarom? Ja, omdat ze wouden een extra speler hebben nog op de bank, aangezien ik goed met mijn voeten te weg kan en wel goed kan voetballen. En wij hadden ook weinig wissels, dus daarom was het wat beter. En Mike had ook al in de zaal, al in de goal gestaan en dat wist de coach ook. Jij krijgt wel nog een rol in die wedstrijd, misschien wel de belangrijkste rol. Vertel eens, wat is er gebeurd? Ja, ik val in de 85e minuut en ik denk 2 minuten later krijgen we een corner. Die bal komt redelijk ver, maar Seppe van Gulik die kan de bal nog op mij afleggen en ik trap hem in 1 tijd. En ik denk via een verdediger dat hij binnen gaat of dat hij al binnen was. Maar hij raakte in ieder geval wel nog een verdediger. Of het voor of achter de lijn was, dat weet ik niet. Maar hij zat er wel in en dat was de winning goal. Ja, je gaat dus aan de haal met de helderrol in die wedstrijd. Maar je hebt er wel iets aan overgehouden, heb ik begrepen, aan ons telefoongesprek van daarnet. Ja, zeker. Ik ben wat ziekjes. Dus door het lange opwarmen in de koude regen
heb ik een snotvalling en moet ik wat hoesten. Dus Nu, jullie hebben de wedstrijd over de streep kunnen trekken met die 4-5. Hoe kijken jullie naar de rest van het seizoen? ja, voor de rest van het seizoen is het hetzelfde mentaliteit tonen als de tweede helft. En gewoon proberen zoveel mogelijk punten nog mee te pakken, zoveel mogelijk te winnen en zoveel mogelijk plezier te maken nog binnen de groep. Hij blijft er ongelooflijk rustig bij als je als reserve-doelman niet ingebracht wordt als Ja. je keeper na 3 minuten Ja. rood pakt. Want hij zegt dat hij goed met zijn voeten is, maar is hij dan iets minder goed met zijn handen? Of wat? Het moet geen fantastische doelman zijn dan. Maar ook nog ziek geworden door te lang op te warmen in de regen. Is dat herkenbaar? Ik vraag me af of dat Ferrari vandaag ziek is. Gisteren, echt waar, was opvallend. Want ik heb teruggespoeld om te kijken hoe lang dat hij er al stond. Want hij mocht invallen bijna 82e minuut. En ik heb dan teruggespoeld en hij stond klaar in minuut 75. Dus hij heeft echt 7 minuten daar gestaan. Want Merlijn die heeft nog opgewarmd en die mocht samen met hem invallen. Ongelooflijk. Misschien net zoals Wout Lijnen een snotvalling nu vandaag. Goed, dan wensen we Wout Lijnen veel beterschap toe en misschien een carrière als spits dan in plaats van als reserve-doelman. Nou, maar toch mooi. Fantastisch verhaal. Ja, die jongen gaat in de lucht getild zijn. Na de match een aantal tractaties gekregen hebben. Dus misschien is hij daar ook wel een Onvergetelijk, beetje... ja. Dat is Dat kan hem ook wel wat ziekte opleveren. Ja. Nee, maar dat is het provinciaal voetbal op zijn grootst, willen wij. Dat is fantastisch. En dan heb ik nog een kleine uitsmijter. Ja, het is er deze week al heel veel over gegaan. We hebben hier nu al vandaag veel aankomende wedstrijden besproken, wat we ervan verwachten. Maar gaan we die nog allemaal te zien krijgen op DAZN? Wat denken jullie? Ik ga ervan uit van wel. Maar ik vind het toch wel wraakroepend dat alle partijen die erin betrokken zijn, dat die allemaal zoveel de nadruk leggen op het belang van de fan, want we staan achter de fan en dit en dat. Ja. En het gaat altijd over de supporters in hun uitleg, zowel bij de Zone als bij de Pro League. En eigenlijk gaat het gewoon over de centen. Hè. Ja. Bij iedereen. Hè. Ja. Dus dan is dat zo een beetje, achterbaks is een te groot woord, maar toch. Het is toch eerder de afkorting van dat zou niet mogen. Hè? Ja, zeg gewoon waar het op staat. Ja. Ofwel zeg niks. Maar ja, ik vind dat flauw. Ja, zeker op een moment dat... hoeveel miljard hebben ze uitgegeven in Spanje om het contract binnen te krijgen? Ja. Dat is een beetje lachen met het Want dood. het zijn inderdaad Eigenlijk is dat gewoon lachen met het dood. Ja, het zijn spelletjes die gespeeld worden op de kap van de support. Wat die supporters En die zijn die dan misbruikt zo... worden Ja, op die manier. voilà, en die zijn dan zo hoog in het vaandel. Ja. Ja, kan eigenlijk niet zijn. Maar gelukkig, wij dragen de supporters wel nog hoog in het vaandel. Hè. Ja. Mooie afsluiter, denk ik dan. Ja. En dan maken we er kazoon van. Hè, want het kan zo niet zijn. Hè. Goed, nog een woord om op jou mee te eindigen. Ja. Dank u wel, Marnik en Christophe, voor de humor en de deskundige analyses. Dank u wel, Siebe, voor de feitjes en het interview. En hopelijk tot volgende week.